Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. We hebben een probleem. We hebben namelijk ontdekt bij de laatste controle vanmiddag, vandaag dat we een aantal controles doen, dat er misschien bij de export van het systeem uit school naar het officiële systeem van de overheid iets niet goed gegaan is. De directie van de Albert Schweitzer School heeft de resultaten van de eindexamens nog niet bekendgemaakt. Er is gebleken dat er bij de berekening van de cijfers bij dubbele controle een verschil van een 10e punt is gebleken. De rector van de school wil dat alles nogmaals gecontroleerd wordt voordat de uitslag bekendgemaakt kan worden. Het lijkt weinig verschil te zijn, zo zei hij, maar het kan soms van groot belang zijn voor het bepalen van het eindcijfer. Wanneer de uitslag bekend wordt gemaakt is nog niet bekend. Eric Garcia, de oud-directeur van de Girobank, heeft gisteren een petitie ingediend bij het Hof. Hij wil dat 2 zogenaamde partners ook vervolgd worden. Het gaat om 2 mannen uit de Silve en Hu-familie die in Amerika wonen. Garcia werd op 8 mei veroordeeld tot 4 jaar cel vanwege malversaties, falsificaties en witwassen van geld. De 2 mannen die nu genoemd zijn waren verdachten in de zaak Astro, maar werden door het Openbaar Ministerie niet vervolgd. Er kon niet bewezen worden dat ze 58% van de aandelen van de Girobank in handen hadden gekregen. Dit alles vond plaats in de periode van 1 januari 2010 tot 20 juli 2016 in Amerika en Curaçao. Garcia zou 11 miljoen Amerikaanse dollars verduisterd hebben van de Banco di Maracaibo. De douane heeft het vlees en de eieren van een leguaan in beslag genomen die door een reiziger vanuit Curaçao meegenomen waren in de bagage. Het ging om een beschermde groene leguaan. Voor het meenemen van beschermde diersoorten is niet alleen een veterinair certificaat nodig, maar ook een CITES-vergunning. Het vlees en de eieren zijn in beslag genomen. Oud-minister van Financiën George Jamaluddin heeft gisteren aan het eind van de 3-daagse zitting aan de rechter aangegeven dat hij niet betrokken is bij de moord op Helmin Wiels op 5 mei 2013. Een emotionele Jamaluddin las voor dat Wiels als kind vaak bij hen thuis kwam en dat zijn moeder hem behandelde alsof hij haar eigen kind was. Hij noemde dat hij betrokken zou zijn bij diens dood ondenkbaar. Afgelopen dinsdag hoorde Jamaluddin 30 jaar gevangenis eisen door het Openbaar Ministerie. De rechter doet uitspraak op 16 augustus om 1:30 's-middags. Minister-president Eugène Ruggenaat is vanochtend aangekomen in Nederland. Samen met de ministers Camelia Reumer en Gijs Berta gaat hij overleggen met minister-president Mark Rutte en staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties over verbetering van de financiële situatie op Curaçao. Afgelopen vrijdag zegde Ruggenaat de geplande reis op het laatste moment af, omdat hij het er niet mee eens was dat Nederland in de Rijksministerraad morgen een financiële aanwijzing wil opleggen aan Curaçao. Het parlement van Curaçao nam deze week echter een motie aan om Ruggenaat aan te sporen wel naar Den Haag te gaan om tegen een aanwijzing te pleiten. De man heeft nog niet gereageerd op geruchten dat Hensley Koeiman, hun politieke leider en minister van Sociale Ontwikkeling en Werkgelegenheid, gaat stoppen. Tot gisteravond laat werd er een communiqué verwacht van de partij, maar deze bleef uit. Op dit moment is Koeiman niet op het eiland, maar brengt een bezoek aan Nederland en Zwitserland. Koeimans vertrek zou te maken hebben met een klacht tegen hem, die te maken heeft met de ontwikkelingen op het ministerie van Sociale Zaken, maar de extra heeft nog geen confirmatie. Journalisten in Haiti hebben de politie om bescherming gevraagd in hun werkomgeving, maar ook privé, na de moord op een radioverslaggever in Port-au-Prince. Ze zijn hun leven niet meer zeker, zo zeiden ze. De verslaggever werd beschoten toen hij in zijn auto thuis kwam. De man was bezig met een verslag over de vermeende corruptie binnen de regering van president Jovenel Moïse. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.